Ik noem mijzelf Henny Broers zilverkunstenaar en ik maak heel veel sieraden waarbij ik edelmetaal combineer met natuurlijke producten als de naald van een stekelvarken of ruwe edelstenen. Ik maak geboortelepels en maak heel veel eigen werk. Een droom van mij was altijd om met heel veel kunstenaars in één pand te zitten. En het liefst ook nog kunstenaars met verschillende disciplines, zodat je elkaar kunt inspireren, zodat je kunt samenwerken, zodat er dwarsverbanden ontstaan. En daar biedt deze school, het is een oude ambachtschool, biedt daar een speciale en hele goede plek en ruimte voor. Het is nou al 10 jaar geen squallen meer. Meer dan 30 kunstenaars hebben hier nou een plak. En zo'n 40 hebben interesse. On animo geen gebrek dus. Er is net zo volle meer. Hier in de Blokhuispoort, nou ja, daar haast alleen nog cellen. Nou ja, de zucht mijn werk wel. Ik heb afgelopen jaar 200 schilderijen maken. Ja, dat kun je toch net in de cel maken. En ik ga net vrijwillig in de cel zitten. Dan moeten ze me wel ophellen. De Hartsqualle had al 12 jaar geen onderhoud meer hoorn. Er moet dus flink in investeren worden. En dat droogt de hierprijs weer op, waardoor het onbetelbaar wordt voor kunstenaars. Het uitgangspunt van Cornelis Troost is dat het zichzelf bedroepen moet. En wij zijn al wel in het kader van die broersplakkernota oer alle gebouwen in de stad, dus dit is er één van, om het zien van hoe kunnen we dan nou verzwaardigen met Stichting Doors, die er heel goed werk doet, met die gebruikers, hoe we het betelbaar maken kunnen. Dus. Nu zijn we in een stadium terechtgekomen dat de gemeente ja moet gaan zeggen voor renovatie van dit pand, het wegwerken van achterstallig onderhoud. En dan kunnen we echt helemaal los.